Welkom en schoon dat jullie erbij bent hier bij de Moeslandse optocht die zometeen gaat beginnen. We hebben 14 grote wagens, we hebben 20 kleine loopgroepen en ook zelfs 9 hele grote loopgroepen. En nog volgens mij een stuk of 7 individuele. Dus dat wordt een hele schone middag hier in het Moesland, hier in Schaik. En ik wens jullie allemaal heel veel plezier. Je ziet hier al heel veel mensen staan. Ze staan allemaal al klaar. En over enkele minuten dan gaat het allemaal van start. En dan zullen wij ook weer bij jullie zijn. Ik sta hier langs Petra. Ik kom helemaal uit Berlekum, hoor ik. En hoe heet jullie groep? De Vossenwakers. En jullie komen elk jaar hier kijken? Nee. Is dit de eerste keer? Ja, dit is de eerste keer dat wij komen kijken, ja. En zijn er verwachtingen? Ja, ze zijn ook spannend, hè. Wij hebben zelf gisteren de eerste prijs gewonnen. In Berlekum? In Berlekum. Met de originaliteitsprijs. En de auto hebben we gewonnen, de wagen. Dus we hebben wel hoge verwachtingen, ja. Maar we hebben wel veel dingen voorbij zien komen. En kom je nou ideeën opdoen voor volgend jaar? Ja, misschien wel, ja. Dat is wel de bedoeling. Hoe groot is jullie club? Want ik zie hier een hele... Kunnen ze even allemaal zwaaien, ja? Ja, doen jullie even allemaal zwaaien. We zijn, onze club is met 85 man. Dus... Zijn die alle 85 hier? 75. Kijk, dan gaan ze ons feest niet slinken. Ze gaan spontaan zingen. Dan trek ik naar een huksje, maar heb ik nergens naar een ander kruisje. Ik voel mijn eigen een Vossenwaker. Ik voel mijn eigen een echte blauwe beer. La la la, la la. Nou, een en al gezelligheid hier. Dus dat komt helemaal goed. Dankjewel, heel veel plezier. Jullie ook nog vandaag, hè? Dankjewel. Dat was het. Je ziet wel dat er al heel veel gezelligheid hier is. En het wordt steeds drukker. En dat komt hier helemaal goed, hier in Schaik. De Moeslandse optocht. Hij zal zo meteen beginnen. En live, hè? Wereldwijd, hè? Ja. Maar je kunt het terugkijken, hè? DTV Maashorst. DTV Maashorst. Dan kunnen we naar de rand terugkijken. Het is nou live, hè? Nou, maar kunnen we nou? Ja, maar dan kunnen wij kunnen. Kunt straks terugkijken. Lokaal 7, ja. Dat is een echte Schaikse Moeslanders hier. Zal ik nog even iemand interviewen hier? Ja, dat kan. Ja, ja, we komen eraan. Mag ik even een interviewtje doen? Even wachten. Die spreekt goed. Ja? Nou, hier staan we bij twee echte moeszakken, volgens mij. Ja, wel. Ja, al 44 jaar, dus
Het een jubileum. Och, nou jij het zegt, dan zullen we een borrel opvatten. Hoe heet jullie club? Mijn club heet niks meer. Gruwelijk locht. En is dat ook zo? Ja, dan kijk maar naar de wagen, volgens mij wel. Hoe lang heb je er aan gebouwd? Ja, een paar maanden, maar ik was geen hoofdbouwer, hè. Ik was meer sponsor. Hij ziet er inderdaad gruwelijk locht uit. En wat denkt u zelf, welke prijs? Ik denk wel top 3. Dan gaan we vanavond zien. Heel veel succes. Dankjewel, komt goed. Hoort het niet?
heb wel dorst, toch zeg ik nee. Want de trein vermindert vaart, terwijl mijn hart steeds sneller gaat. Kijk uit het raam, om te zien of zij daar staan. Kreeg-ding, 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 kreeg-ding. Kreeg-ding, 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 kreeg-ding. Kom eens even hier. Vroeger haai ik er scheid aan. Ik wel, jij ook. Ja, ik zie het op jouw bordje staan. Hoe heet jullie groep? Klodig wat, hè? Jullie hebben altijd wagens ook gebouwd. En wagens gebouwd en nou hebben we een klein jongen en die gaan over de pooi alweer wagens bouwen. Ja. Je zit nou bij de grote loopgroepen? Ik geloof het wel. Ja. Hoeveel van die klein jongen hebben dan? Heel net. Heel net, ja. Veel schik met dat nest. Heel ja, schik, ja. Dankjewel. Vroeger was ik een beetje stout. Dan word ik, jij niet dan. Ik zeg niks. Dat is mij niet. Ja, en we zijn hier live bij de eerste Moeslandse kamelenrace. We hebben speciaal 3 kamelen uit de reek overgevlogen voor de Moeslandse kamelenrace. We zoeken nog 4 kandidaten, maar we moeten eerst verder en dan gaan we dadelijk weer starten met de kamelenrace voor die mooie prijzen. Zo gaat het! Mag ik 4 kandidaten van willekeurige leeftijd die goed met ballen zijn? Of kamelen tenen? Ja, ja, kom maar gewoon. Ja, ja. Pak je weer aan, pak je baan, pak je bal. Kamelen klaar! En dan samengooien. Kamelen klaar! Ballen klaar! 1, 2, 3, go! Geel 3, blauw 2! Geel 3, rood 3 stappen, blauw 2 stappen, geel 1 stap, rood 3 stappen, groen 2 stappen, 3 stappen blauw, 1 stap rood, rood 3 stappen geel. Mensen die mee willen doen in het spel, de spellen, de race, de races, de kamelen. Ja, dat spreek ik. Ik heb een kuil voor je geld. De prijzen, jongen. Oh ja. Ik heb hier al 2, ik heb er daar al 3. Ik heb er daar, oh ja, Randy, daar Xbox koning en Randy. Daar gaat hij. Kamelen klaar. Heel veel lopen kamelen, die staat al. Dat speelt wat, hè. Even proef gooien, dat mag. 3, 2, 1, doe. Roep 2 stappen, groen 1 stap, geel 2 stappen, blauw 1 stap, rood 2 stappen, groen 3 stappen, 1 stap voor blauw, geel 1 stap, 2 stappen, rood 1 stap voor blauw, 3 voor groen. Weer een winnaar. Nu hebben we gewonnen. Welke was het? De rode baan, ja? De rode baan had gewonnen. Alweer een prijs. Alweer een prijs. De kamelen, één drie kans hier. Misschien moet de kamelen klappen, dat weet ik niet. De kamelen houdt wel heel lang vastgelegd. Ik moet even kijken. Figo Frenabies. Ja. Spreek ik daar goed uit? Ja, Bas Griffioen is een stuk handiger. Alhoewel. Maar hoe spreekt jij jou? Ja, gewoon Figo Frenabies. En dat is de eerste keer dat jij meedoet met de optocht? Als individueel wel. En 20 jaar geleden dat ik voor het laatst meeliep met de optocht. Met Log de Klocht. Maar die zijn niet meer zo locht. Bart de Groet en Beetschap, jongen. En wat stelt dit allemaal voor?
Ja, dit is mijn tijdmachine. Mergen vroegen per aspirine, voorspelt mijn tijdmachine. Het is mijn tijdmachine, kijk, hij staat te kijken. Maar ik weet niet, ik weet ook babytijdmachientjes. Kijk, en daar liggen de kleuters, die liggen daar te slapen. Ja, en die worden dan soms een ins wakker. Oh, ho, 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 ho. We moeten weer verder. Jullie willen niet meer naar Os toe? Nee, nee, wij zijn helemaal klaar met Os. Wij blijven met Moesland eigenlijk gewoon. Ja. Vliegend en wel? Ja, vliegend, lopend, maakt niet uit, we blijven in Moesland. Wat is jullie creatie nou? Dit is onze creatie. En ik moet zeggen, alle eer gaat wel naar Ruud Segers, denk ik. Ik heb de ballonnen opgeplakt, dat is ook heel belangrijk. En wie heeft er zo gelast? Ja, dat is Ruud Segers. Ruud Segers. Ja, en Tom Hommelens, die praat veel wat mensen moeten doen. En daar luisteren wij naar, maar Tom doet zelf eigenlijk niks. En er zit boven ook nog iemand in? Ja, er kunnen allemaal kinderen in. We hebben de lastigste erin gedaan. Ja. Dat gaat heel goed gedaan. Heel veel succes. Dankjewel. Fijne carnaval. Erbij. Geer erbij, iedereen kan erbij. Hè? We hebben altijd wagens gebouwd, die mannen van ons, verschillende clubjes. Maar hij je helemaal tabak van hem langs de kant staan. Al 12 jaar doen wij mee in wisselend gezelschap. Geer erbij, leuke dames die gewoon meedoen, af en toe ook mannen. En wat is jullie thema nou? We naaien altijd alles zelf, dus als er genaaid wordt, zijn wij Geer erbij. Kijk. En wij hebben zelfs ook een heel mooi kleintje genaaid. Zullen we eens kijken? Ja, kan dat? We gaan kijken. We gaan hier... Ze hebben een kleintje genaaid. We gaan even kijken naar de kinderwagen. Laat eens kijken. We moeten even erin kijken. Kijk eens, ze hebben een kleintje genaaid. Oh. Oh, proficiat met dat kleintje. Proficiat. Ik heb net nog niet uitgenaaid. Nee. Heel veel plezier. Ik wil even ons pap de groeten doen. Want die zit helaas thuis achter de televisie. Pap, het gaat goed hè. Kom op. Dankjewel. Al 44 jaar, hè? En jullie maken de pakken altijd zelf, hoor. We hebben heel veel stress gehad in jou, want we doen heel veel schuimpjes mee. En de gewone mensen van de schuimkragen. En hoeveel zijn jullie mee? Precies 44. We hebben zelfs een schuimmini. Echt geweldig. Maar het was wel bijzonder om de mensen allen weer te kunnen maken en neer te kunnen zetten. Echt fantastisch. Nou, ik wens je van harte gefeliciteerd, want het is echt wel een unieke... prestatie om echt 44 jaar mee te doen en jullie maken altijd alles zelf. Wij maken meestal alles zelf, ja. Maar ja, dat maakt het ook bijzonder. Ja. Nou, het loopt als een trein zie ik, dus ik had er tegenaan. Komt helemaal goed, dank je. Fijne carnaval.
al twee keer geïnterviewd. Hij is weer een zat. Ja. Ja, dit is dus de kleinste, het allerkleinste schuimkraagje. Ja, dat klopt. En hoe heet hij? Noah. En krijgt ze er een beetje van mee? Jazeker, ja. Die vindt het maar wel mooi, al die kleuren en geluiden en mensen. Ja, het hoort erbij, hè. En dat voor de 44ste keer? Hoe vaak, ja, heb jij al 44 jaar meegelopen? Nee. 29 jaar. Maar jong geleerd is oud gedaan, hè, Willemien? Dat klopt. Heel veel plezier en proficiat, hè? Oh nee, wordt hier gezegd. Oh ja. Hey, jullie loopt een jaar niet mee, maar waar zijn jullie fietsen dan? Die staan lekker bij de fietsmaker. Ja. Dat dacht ik al, fiets kapot. Ja. Ja. Lekker band, ja. Ketting eraf. Maar ja. Dit jaar lopen wij niet mee. Van wie was het idee? Van de mannen. Die wouden gewoon op de fiets. Ja, je moet met iets komen, hè. Geen grote wagen, moet je toch iets anders proberen. Ik vind het wel origineel, want meestal worden de wagens geduwd en hier worden ze fietsen. Nou, voor heb ik nog nooit gezien. Ja, je bent met minder mensen, dus je moet creatief zijn. Ja. Ja. Kei leuk. Heel veel plezier. Ja, wij moeten allemaal aan de kant, want jouw wagen kan er niet door. Ik weet niet of ik de bocht kan halen, we zijn een grote praalwagen. Dus ik hoop dat mensen een beetje aan de kant gaan, want anders lukt het niet, denk ik. Moet ik even mee zeggen, allemaal naar achteren? Ja, als ik een beetje naar achteren doe, kan ik hem insteken en dan kan ik die bocht niet maken. Ja, en anders gewoon een keer terugzetten en dan weer vooruit? Ja, dat gaat goed. Als jij mij helpt, dat komt helemaal goed. Dat komt helemaal goed, Stefan. Ja, dit zijn de dames van. Ja, hè? Uitkijken dat ik
geven jullie zomaar een muntje weg? Ja. Ja? En hoe komt het dat jullie de muntjes weggeeft? Ja, hè, vanwege het gedoe in het Moesland. Hè? Was het een gedoe? Was ja, dat was wel een gedoe, ja. Dat was gewoon in één keer verrassend. Ja, wij geven een mooi muntje weg. Nou, dat is wel heel kei lief voor jullie. Niet in beeld, Jan. Nee, ik had je al zo mijn best gedaan, man. Ja, vertel eens wat ik net vertelde. Wij zijn terug in de actie. Back in action. RNW back in action. En wij zoeken het publiek uit. En die mogen dan in de actiestand vandaag. Ah, maar dat is publiek zat. Ja, publiek zat. Maar ja, nou moet je nog deze kant op. Ja, maar dat lukt jullie wel om ze eruit te plukken. Ja, ja. Heel veel plezier. We gaan ons best doen. Heel veel plezier. Dankjewel. Ja, komt u maar. Nummer, maf, och maf, mooi. Maar mooi. En dan twee keer is 11e jaar. Dat is 22. En jullie hebben hier voor een hele een grote Moeslandse optocht. Iedereen een stukje taart. We hebben speciaal hiervoor een taart gemaakt en 40 kinderen. Dus ja, druk geweest. Dus 9 maanden geleden hebben 40 kinderen gemaakt? Ja, het was even wat werk. Heerlijk wat. Maar hadden we wel een beetje schik zo? Ja, we hebben heel veel schik. Ja, het is kei leuk. Maar alle kids, hè, die krijgen het virus ook goed te pakken zo. Ja. Dus nee, heel leuk. Zo. Hebben die ook een beetje meegebouwd? Nou, sterker nog, kijk eens. Ze hebben al een medaille van gisteren. Heb jij gisteren meegedaan met de optocht? Ja. Doe maar eens even omdraaien, kom je op televisie. En hoeveelste ben jij geworden? 8e. 8e. Nou, dat is een mooi begin. 8e van de 13. 8e van de 30 deelnemers. Nee, 13. 13. Nou, dat is hartstikke goed. En heb je vandaag al een stukje taart gehad? Nee. Dat nog niet. Nee, nog niet. Misschien krijg je vandaag nog taart. Hè? Want jullie bestaan 22 jaar. Ja. Nou, dat komt helemaal goed. Hele fijne dag. Doe even zwaaien nog. Nog zwaaien? Hij weet niet waar hij moet zwaaien. Ja, goed. Ik ben blij dat ik jou blij heb. Ja, ik kom nergens meer. Hè? Ja, ik ben blij dat ik vandaag weg mag. Luc, waar zat jij net op? Op de glijbaan. Ja. Op de glijbaan? Ja. Ja? En daar is het nieuwe jaar. Daar. Op de glijbaan. Ik doe individueel mee, ja. En wat is jouw slogan? Mijn slogan is, ik ben uitmuntend en jij ook. Ah, dankjewel. Ja. Dat is een mooi compliment. Ik ben ook nog uit mijn tent. En je bent ook nog uit mijn tent. Snap hem. Ik zal hem even uitleggen. Ja? Ik ben uit mijn tent.
Ik ben Ruit. Ja, oh, zo, zoals het is. Nou snap ik hem. Hé, hey, groetjes aan het Moesland, hè. Hallo. Ik durf het eigenlijk niet zo goed. Dat doet het. Dan doet... Oh, we hebben geen geluid. Oh, we hebben geen geluid. Dat is meestal, hè? Wij nooit. We gaan gewoon hele meme nog eens proberen. We gaan daar gewoon eens kijken of hele meme denkt. Is dat mooi? Wel, wij helpen jou. Nemen jou gewoon mee. Wij helpen jou. Wat denkt Zion? Wat loopt Zion? Waar is dit? Wat denkt Zion, ja? Ja! Kom maar rustig naar boven, Willemien. Ja, want wij hebben ook een hele knappe prins. Ga je aan prins Jarek denkt, dat snappen wij wel. Ja, ja, ja. Zeker weten. Oh, nou. Wat dromde jij van? Ja, ik heb er nog niet opgezet. Hallo Willemien. Oh, hallo Willemien. Dat was 3 keer. Ja, dat klopt. Hé, hey, zou jij met mij deze carnaval van Joker willen staan? Altijd. Ja, ik denk het wel. Dan doen we een mooi mutsje op. Ja. Dan kijken we in de spiegel. En dan? Oh, dat is mooi. Ja, dat is mooi, hè? Keimooi. Ja. Zie jij er goed uit? Ja, dankjewel. En hier klein en groot gaat mee. Ik lust wel 2 snoepjes. Zo. Eentje voor Peter en eentje voor. Dankjewel hoor. Hallo. Wil je ook iets zeggen? Hallo, Wavi. Ja. Is het leuk vandaag? Ja. Albe. Albe! Albe! Peter, mag ik er van Peter eentje pakken? Kijk eens in de spiegel. Kijk eens even. Kun je in de spiegel kijken? Somebody, you know, let me see that I'm coming for now. Please, I don't know. Hey!
Tot nu toe? Ik vind hem geweldig. Echt sfeervol, veel kleur, mooie groepen. Ja, ik vind hem geweldig. Heb je van tevoren al een beetje gekeken in de straat toen de wagens opgebouwd waren? Want sommigen die doen dat. Nee, niet echt. Ik ben er vanmorgen een paar tegengekomen toen ik aan het lopen was. Maar ben niet echt gaan kijken van tevoren. Nee. Het was allemaal bijna nieuw. Maar ik heb niet nou nog van volle teugen? Zeker weten. Ja. En het is niet koud hoor? Valt best mee. Ja. Val best mee. Nou, dan gaan we hier verder kijken, want er is alweer iemand, dan komt er weer in en aan. Succes! Ja. Ik denk dat hij zijn kroep ook al op heeft. Ja? Ja. Ja. Je wordt kroephoek uitgedeeld. En ik denk dat die zakken al bijna leeg zijn. Ja, ik heb heel veel gekregen. Ik mag geen reclame maken. Dat mogen we niet van Albert Heijn. Maar ik heb heel veel gekregen, maar ik ben er zo de ren willen in. Ja, het is helaas zo. Maar ik heb net weer een zak gekregen van Tini. Tini had nog iets in zijn zak zitten, zei hij. Tini. Ja, nou succes. Dan doet hij maar heel zuinig mee. Ja, maar in ieder geval, heb je veel schik gehad nou al? Het is kei mooi. Ze reageren goed allemaal. Dus, en de kindjes hebben schik. Ze krijgen allemaal kroep ook. Dus daar ga ik het om willen minnen. Veel plezier en succes. Ja, die is in de kroep ook zo kwijt. Die is er al te rennen. Hij heeft van iemand alweer in de zak gekregen. Een hele goede middag hier in het Moosland. Ga je jullie ook? Ja, wij doen lekker mee, want het is een beetje dansen is gratis. We zeggen, we gaan eens even een gezellig feestje bewaken. Het blijft ook lekker warm door. Hè? Ja, nou, het is altijd warm hier in Schaik. En get de Golden Girls bij jou? Ja, ik heb de Golden Girls. Ze zijn allemaal 38 en het zijn allemaal mijn dochters. Dus ik denk dat het een hele goede vangst is. Succes en veel plezier. En niet tijdens het slapen je van je rust erover. Dag op zeven laat. Oh, lekker hoor, Thomas. Dit ziet er goed uit, hè? Gewoon een goede grap. We hebben hier met de muzieknoot in de hand lopen wij door het Moesland. Lukt het een beetje piano te spelen? Ja, het gaat goed zat. Goed zat, hebben we dan al een borrel op? Nee, nog niet. Nee, ik begin wel dorst te krijgen, maar ja, dat komt allemaal goed. Maar het loopt op rolletjes, zie ik hieronder. Het loopt allemaal op rolletjes, dus ja, ik heb er helemaal geen moeite mee.
Ik heb alleen meer moeite met hun mij niet bek kunnen houden met de muziek. Hè. Ik denk dat ze nou op jou moeten wachten, dus dan gaat maar een stukje door. Ik kom terug. Bedankt. Hè. Ja, ik zie hier de kindjes allemaal op de bank staan. En die moeten denk ik verplicht staan. De kindjes moeten hier verplicht op de bank staan, klopt dat? Ja. Ja, we hebben hyperinflatie, dus ja, dan moeten ze hier staan. Hè? En waar zitten ze dan krap? Want dat heb ik nog niet gezien. Ja, de gezamenlijke horeca zat krap, geloof ik, in november. Dus toen werd de moesmunt afgeschaft. Ja, hyperinflatie door de moesmunt. We hebben er ook last van. Je gaat zomaar 50% van de waarde gaat verloren. Kijk, een beetje de tulpenbollenbubbel, hè? De moesbubbel. De moesbubbel hebben we meegemaakt. En heb je met de kindjes ook geoefend dat ze moesten staan op de bank? Nee, maar die kunnen goed luisteren, die van ons. Veel plezier. Dankjewel. Zeker met heel veel sambal. Nee, de ketchup. Lekker ketchup. Ketchup? Lekker ketchup. Oké. Dankjewel. Koepoek bij. Koepoek, wacht. Ik kan het niet allemaal vasthouden. Ketchup? Ik hou het. Een beetje? Dankjewel. Lekker. Hi, mam. Hi, mam. Als mam is ook nog aan het kijken naar de schoonste, de mooiste en de grootste optocht van Schaik. Maar ik heb het geheimpje ontdekt van de keuken. Van de Chinese keuken. Kom even kijken. We gaan kijken naar het geheim van de keuken. Kun je dat bord vasthouden? Benny. Hey, lekkere sambal bij. Ben ik het geheim van de keuken? Satéetje van de kippie. Satéetje.
Heb jij de eerste prijs? Dit is een tijdelijke prijs. Dit is tijdelijk. En waar... Tegenwoordig is niks vast. Even wachten. Ja. Is het een tijdelijke prijs? Tegenwoordig is niks vast. Dus dit is een tijdelijke prijs. Je moet hem heel even hebben. In verband met het prijsplafond. Het is weer bal hier. Nou, zeker bal. Ja. Ik zie allemaal ballen. Ja, dat heb ik heel goed gezien. Ben ik al een keer ergens in een ballenbak geweest? Ook al, vroeger. Ja. En we hebben een moesbal en een haringbal. En een prinsenbal en een... Bouwersbal. Oh ja, een bouwersbal. Een bouwersbal. Dat hoort er ook bij. Nou. Ik vind het echt een origineel idee. En het ziet er heel kleurrijk uit. Dank u, dank u. Ja, moesbal. Ja, hier in de optocht staat het hier rijen dik. Zeker wel, als ik zo tel, hier staat het 3, 4, 5 rijen dik. En nou moet ik nog even breien hier. Dankjewel. Want hier breien ze er een eind aan. Nou, wij breien er nog zeker lang geen eind aan, want de optocht is nog lang niet afgelopen. Lukt het een beetje met breien? Ja, heb ik gezien wat ik hier allemaal gemaakt heb. Dat wordt een grote das. Voor jou. Oh, met een draad. Draad, draad. Hallo, het is keigaaf een optocht weer. Heb jij een prinselijke onderscheiding gekregen? Ja, kijk. Zomaar van mijn zoon voor alles van al die jaren carnaval. Kei, trots ben ik erop. Dat heb jij net gekregen? Ja, net, bij de prinsenwagen. Nou, daar mag ik ook trots op zijn. Ik ben helemaal verdiend. Trots op het prinsenpaar. Ja, van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Heb jij de boot gemist? Ja, ik heb hem lelijk gemist. Kijk maar, er zit toch niet vol. Ja, ik ga je toch missen. Ik denk zelf een keer een boot missen. Maar ik weet niet of het helpt. Als je volgend jaar groter is, dan zien we dat. Dan is het echt geholpen. Dan kun je er beter in, ja. Je hebt het goed best gedaan. Ja. Met al dat strooi. Heb je uit de schuur gehaald? Ja, ik ben een collega boer. Heb ik wat strooi mogen halen. En er zit ook nog een beetje mest tussen, maar dat zit wat dieper. Oh, oké. Okay. Ik denk, waar ruik ik? Ja, nee, dat kan. Ik heb hem goed gemist. Ik hoop elkaar dat het helpt. Ja. Veel plezier. Dankjewel.
Ik heb hier toch een stelletje trekzakken? Ja, dat zijn wij al. We trekken er een blos deze dag. En krijg je dan een spierpijn van? Ja, best wel. Maar dan nemen we op de koop toe, hè. Dat geeft wel niks om. Je ziet er wel kei mooi uit. Hij was flink moeten oefenen natuurlijk van tevoren. Ja, we spelen al jaren samen, hè, op de trekzakken. We trekken al jaren samen. Mooi, op een rijke zitten we dan te trekken. Ook al Rion natuurlijk wel, hè. Veel succes! Dankjewel! Houden we! Volgens mij voelde je het allemaal kriebelen. Ja, volgens mij wel, ja. Maar als ik jullie zie, dan krijg ik ook de kriebels van al die beestjes. Was dat de bedoeling? Ja. Hebben jullie die pakken allemaal zelf gemaakt? Jazeker. Wow. Hoe lang ben je daarmee bezig geweest? Een week of drie. Oh, niet langer? Ja, zo ongeveer, denk ik. Nou. Knap. Dankjewel. Veel plezier. Dankjewel. Hallo Willemien. Hij ziet niks, ja? Ja, dan wordt er zomaar hallo gezegd tegen mij. En ik zou jou moeten kennen, maar ja, dat kan ik niet zien, waar? Ik kan jou wel zien. Ja. Maar kriebelt het een beetje in dat pak? In dat pak niet, maar nou bij jouw oor wel, denk ik. Bij mijn oor pakt het. Ik vind jullie wel heel mooi uitzien. Ja, dank je. En allemaal zelf gemaakt? Zekerst. Super mooi. Heel veel plezier. En ik hoop dat veel mensen foto's maken. Kunnen jij ze weer op de website zetten? Ja, nou ja, dat komt toch goed. Dat komt toch goed. Mooi dat je dit doet. De volgende die eraan komen, ja, die hebben alle tijd. Het is de groep Oude Meuk en ze zijn helemaal uitgeblust. Jullie mensen helemaal uitgeblust. Helemaal, het is over, het is uit. Ik weet het ook niet. En we moeten nog 2 dagen. Ja, je moet hier nog een rondje lopen, hoor. Ja, en morgen nog en woensdag nog. Dus ja, het is zomaar niet gebeurd, hè. Heb je niet een paar pepers gekocht? Nee, niks, nee. Maar ja, wat zal ik er dan mee doen? Ja, deurlopen. Ja, zit hij. Ik zal hier eens vragen. Volgens mij ben je helemaal uitgeblust. Ik ben er klaar mee. Je bent er klaar mee zelfs? Ik hoop dat hij naar huis loopt en dan ga ik naar bed. Oké. Okay. Je moet naar huis lopen. Je moet naar huis, is er klaar mee? Ik ga naar de feesttent. Hij gaat naar de feesttent? Ik niet meer. Ze niet meer. Volgens mij ben ik er ook helemaal klaar mee. Dan wil ik die doos van mij hebben. Wat moet ik? Dan wil ik ze hebben. Of ik ze wil hebben? Ja. Nou, dat weet ik ook niet. Ik heb een oude doos. Ik kan een oproep doen. Hij wil jou verkopen. Ja, ik ben niks meer weg. Ik ben uitgeblust. Je bent uitgeblust. Ach, wel. Nou. Er is hier in een niet uitgeblust. Ik word helemaal nat. Oude Meuk is uitgeblust, maar ik er niet. Hij krijgt al regen. Oh, even wachten. Even wat?
De eerste prijs. Hebben jullie de eerste prijs? Ja, kijk dan. Oh, zijn er twee? Ja, maar ik heb nog meer. Nu bent u in de prijzen gevallen. Nou, kei leuk. Woehoe. Maar jullie zijn op zoek naar nieuwe muzikanten misschien? Zeker, altijd. Altijd. Maar we hebben echt een hele goede Boerenmoestuinkapel. Zeker. Zijn er ook veel van jullie club die eraan meedoen? De allerbelangrijkste, Tom Kusters. Kijk nou. Veel plezier. Hier gaan ze het uitzoeken. Wij vogelen het uit. Wat gaan jullie uitvogelen? Wie profiteert van de moesmunt? En wie er van de moesmunt profiteert. En weet je al iets? Wij hebben hier een database met verdachten. En aan de andere kant hebben wij... We gaan even draaien. We gaan even draaien het bord. Even draaien. Ja, we draaien even het bord. Even draaien. Kijk. We hebben hier de hoofdverdachte en dat is de stichting, de inflatie, de moeslanden of de gemeente. En tot nu toe staat aan kop de inflatie. Dat die de schuldige is? Die profiteert het meest van de moesmunt. Dus na de optocht weten we het? Dan weten wij wie er van de moesmunt profiteert. Dan komen we dit even navragen. Ja. Succes! We doen het nu even uit. Het loopt hier een klein beetje raar. Hoe komt dat je zo raar loopt? Dat komt door hem. Ik moet hem nadoen. En wat moet jij dan doen? Ik probeer hem bij te houden en overeind te houden. Okay. En dat geldt ook voor haar. Allebei. Is dat zo? Ik denk het wel. Ik weet het niet. Ik heb alleen maar mijn focus op hem. Okay. Ja, verder. Succes. Jij kan zeker raar lopen. En loopt het bij jou ook zo raar, Ria? We zijn al... maanden bezig met onze geografie. Geografie. Ja, zoiets, ja. Succes. Ja. Zie je omzijde, zie je omzijde. Lukt het een beetje? Nou, het lukt wel een beetje, maar het is wel vrij vermoeiend.
Ga, ja. Waarom normaal als het ook gek kan? Wat loop je raar, Joop? Het kan raar lopen. Het kan raar. Loopt het bij jou ook zo raar? Ja, ik ben nog maar stageloper. Ja. Ik hoor het publiek zeggen of dat je zo bent geboren. Ik ben altijd zo geweest, altijd zo geweest. Ja, het kan raar lopen, hè? Het kan kei raar lopen, ja. Maar zijn wij gewend, hè, zo raar te lopen. Soms een beetje gevaarlijk dan wel, maar ja. Het zij zo, hè. Ik hoop dat je het eind van de optocht haalt. Nou, dat zien we morgen wel. Ik denk wel dat ik thuis kom een keer. Weet er misschien iemand hoe laat het is? Zo laat? Godverdomme, de tijd dringt! Klok, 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 klok! Koekoek! Koekoek! Als bouwvakkersvrouw? Heel fijn, goed. Lekker bouwen. En wat heb je aan de wagen gedaan? De wagen gebouwd, geplakt, geverfd, gevormd, gelast, alles. En wanneer ben je begonnen daarmee? Dat was, ik weet niet precies wanneer. Oktober, ja, oktober, september ergens. Ja. Maar hij is goed naar jullie zin gemaakt? Ja, alleen hij kon beter uitpakken, maar hij is goed hoe wij bouwen. Komt hij hier goed de hoek om en zo? Nou, is een beetje schroef, maar het gaat goed. Ja, succes. Dankjewel. Goed, en al die belunnetjes, heb je allemaal opgeplekt? Heel veel werk. Heel veel werk. S'nachts dromen van ballonnen. Ja. Maar het ziet er wel perfect uit. Lange, ja. Korte ronden. Och, en de schoenen. Uit, ja, en daar. Ja. Heb jij die allemaal zelf opgeplakt? Nee. Wie heeft het gemaakt? Mama. Is mama weer degene die het gemaakt heeft? Ja, vind het wel leuk om mee te lopen? Ja. Goed zo. Kun jij ook echt muziek maken? Nee, het blazen is geweest. Er wordt alleen maar feest. Maar jij zat toch echt bij de muziek? Ja, we maken nog wat muziek, maar nou even niet. Nou is het alleen maar feest. En niet zoetjes, hè, niet zoetjes. Nee,
proficiat hebben jullie 33 jaar bestaan. Dankjewel, dankjewel. Op naar de 44. Ja, Edwin, jij bent de oude pineut, waar? Nou ben ik de lul, ja. Ik merk het. Ik merk het. CV goeie geknoei. Ja, klopt. Hoe lang bouwden jullie al? Ik meen het 11e jaar dat ze nou bestaan. Kijk, en een schone wagen hebben jullie gebouwd? Ja, ze hebben er best mee gedaan, dus mag je niet klagen. En jullie het eigen thema gewoon vooral feesten? Ja. Het beste thema met carnaval natuurlijk. Ja, sowieso. En de dames hebben ook hier een mooie, ik zal Theo even omdraaien. Even omdraaien, want we hebben hier mooie dames. Met een hele mooie dans. CV goeie geknoei is het. Blij dat je er bent, maar feest niet zoetjes. Moeselands carnaval, it's showtime. Moet iedereen een stukje perschuim op zijn pilsje doen? Nee, kijk. Ja, kei goed bedacht. Kei goed bedacht. Heb je geen confetti in je bier? Nee. Heb je geen confetti in je bier? Nee, dan hebben we een cola. Ja, dat wel. Ja. Niet een bier.
af. Je komt hier vol met confetti te zitten, maar ja, er is carnaval, Verrestijn. Ja, ik heb hier een wagen vol met kleine moeskindjes. Ja, ja, ze, ja, dat mag niet zeggen op tv, maar klopt. Ja, het zijn net konijnen. Ja, daar weet, dat zeg jij dan, hè. Maar was jullie thema ook alweer? Eén kop en een afgebroken kop. Is er al een kop afgebroken? Ja, ik heb dat nog niet gezien. Ja, nou zie ik. Nee, wij hadden Braveheart, want wij vonden het belangrijk dat de tradities van het Moesland in ere blijven. Dus Braveheart strijdt voor Moeslandse tradities. Dat is een goede item. Wens ik jullie ook heel veel plezier mee. Fijne carnaval. Jij ook, Willemien. Wil je nog een verzoekje doen? Wil je nog een verzoekje doen? Een verzoekje? Ga ik een verzoekje doen? Ja, wil je een verzoekje doen? Doe maar iets. Doe maar iets. Ben jij gevat door het virus? Ja. Ik ben gevat door het virus, ja. En moet je nou hier een hele carnaval in zitten? Ja, ik moet de hele dag met de carnaval zitten hier. Ja, dan kun je nooit niet zo heel dicht bij iemand komen. Nee, dus dan zou ik mijn afstand nemen als ik jou waar. Dat is eigenlijk wel slim van jou. Ja. Dus jij gaat gewoon gezond de carnaval uit. Zoiets. Nou, veel plezier. Dankjewel. En veel gezondheid. Oké, dankjewel. Wij zijn op zoek naar gas. Kijk eens, ja, ja. Oh, dankjewel, dankjewel. Kijk het goed, hebben jullie ook wasknijpers? Nee, maar daarom zijn wij, we hebben beschermende pakken. Oh, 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 stop, stop, stop. Oh, stop, stop, stop. Wat is jullie slogan? Onze slogan, gas is niet meer te betalen, dus komen wij het bij jullie halen. Nee, heel goed. Helemaal goed idee, perfect. Jij foto's maken? Ja? Voor wie maak jij foto's? Oma. Ja? Ziet er wel mooi uit. Geweldig. Ja, hij is echt geweldig. Ondanks dat er niet zo heel veel grote wagens zijn, is het een geweldige optocht. Ja, zeker. Gezellig. Zeker weten. Ja. Ja, echt. Ja. Lekker druk. Echt op z'n schooiks. Zeker weten. Ja. Ja, ja, ja. Hier heb ik niks aan toe te voegen. Helemaal terug van weg geweest. Ja, is ja. Echt hoor. Ja, en iedereen heeft er weer schik in. Ja, zeker weten. Het is geweldig. Ja. Ze zijn helemaal blij. Willemien, mag ik jou even een ruikertje aanbieden? Ja, moet even ruiken. Heeft er iedereen met zijn neus aan gezeten? Nee, nog net niet. Ruik maar eens. Ben ik nou die gek? Ja, nee, ik heb net een lolbroek. Kijk
sta hier bij een van de juryleden die hier de hele optocht jureren. Ja. Welke mag jij jureren? Ik zal even kijken. Nee, de wagens en de grote loopgroepen. En dan moet ik op kleur letten en op het algemene indruk. En hoe is tot nu toe de algemene indruk? Nou, wel mooi. Ik mis wel een beetje de dansjes en de beweging. Maar hij is wel mooi. Dat is dan een tip voor volgend jaar voor iedereen. Ja, denk het wel. Ja. En de wagens ook tevreden over? Nou, er zitten wel een paar hele mooie wagens bij. Die best in Keulen of weet ik waar mee kunnen doen. Dus de top 3 wordt sowieso weer spannend? De top 3 wordt spannend, ja. Dat zullen we dan vanavond eens afwachten. Ja, we gaan het zien. Ja. Dankjewel in ieder geval voor de jurering ook weer. Met hoeveel zijn jullie trouwens? 15. Met 15 personen. Iedereen heeft eerst de verschillende opdrachten om op te letten. Dus. Oké, dankjewel. Even gezeten. Even de verdere staan helemaal gestaan. Dus ik zal vanavond wel voelen. Maar ja, alles voor een goed doel, hè? Hoi. Volgens mij kun jij het niet meer aan. Ik weet niet meer, ik kan het echt niet meer aan hier. Ik kan het echt niet aan, echt niet. Echt. Het is te zwaar allemaal. Oh. Die kleren zijn ook een beetje te klein. Ja, dat past allemaal niet meer. Het kan niet aan. Nee. Wel allemaal niet meer. En Frank ook niet. Laat mooi gesminkt worden. Ja. Frank, kun jij het ook niet meer aan? Ik kan het lang niet meer aan. Al jaren niet meer. Hier, nou, die kleren kunnen gewoon. Nou ja, ook nog niet trouwens. Maar de rest kun je niet. Financieel niet, lichamelijk niet. Ja. Jawel. Ah, ik kan alles, ik kan het ook niet meer aan. Dan ga ik het wel voor doen. Hey, veel plezier. Bedankt voor het applaus. Daar word ik stil van. Daar word jij stil van. Oh, jullie mogen niks zeggen. Ja, ik kan wel een interview doen, maar ze mogen niks zeggen. Een confettiprins in het moesland. Ja, daar worden we stil van. En geen Chinees meer. Ja, Suntwar. Daar worden we gewoon kaai stil van. En van Landert naar Maashorst. Daar worden jullie ook stil van. Ja. En hier? Oh ja, geen Moesmunt meer. Ja. Hier worden we heel stil van. Ja. Een kleurrijke optocht. Dat klopt. Daar waren we stil van. Maar
Mag ik even iets vragen? Ja, ga ik dit jaar daarboven op de maan de carnaval vieren? Ja, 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 dat is wel ons plan. Ja, wij brengen carnaval naar het hele heelal. Lopen op klompen? Nee, valt best mee. Dus, ik heb het eigen gemaakt. Wij allemaal eigenlijk. Alles loopt op klompen hier? Ja, ja, inderdaad. Vinden we heerlijk. Mooie Hollandse sferen. Ja, zeker. Ja, heel blij mee. Hoe lang hadden jullie dit thema al bedacht? Oeh, ik denk dat we dit thema, als ik het goed zeg, een halfjaartje geleden, klein halfjaartje geleden denk ik. En daar ben je op verder beduurd en is dit dan uitgekomen? Ja, precies. Ja. Ziet er in ieder geval heel mooi uit. Dankjewel. En ook een speciaal dansje ingestudeerd? Ja, inderdaad. Die zijn we op dit moment helaas niet aan het doen, maar misschien komen jullie die nog wel tegen. Ja, ze gaan het nu filmen, dus misschien kunnen we het dansje doen. Ja, ik denk dat die over een paar minuten hoop ik dat die weer opkomt, maar ik kan het wel eventjes vragen. Ik zal mijn best doen. Helemaal goed. Tijdens de carnaval, maar de horeca trekt er nu in één keer de stekker uit. We hebben een hele mooie, schone, grote optocht gezien hier in het Moesland. Heel veel mooie creaties, wagens, individuele, grote loopgroepen, kleine loopgroepen. En het is allemaal prachtig gefilmd door DTV in Maashorst. En je kunt het natuurlijk ook altijd terugkijken op de website van mfmbrabant.nl. Iedereen een schone carnaval nog en misschien tot volgend jaar.